Gekrijgen tijdens Ja, en mijn spat die van... dat is weer een verkopen hoor. Nee, Dat is weer een wij krijgen. Hier, Wie gaan we zo'n verkopen hoor? deze is ernaast staan. Nee. Van verkoop. Nee. Dan kan ik die doen met bro. Dat wij stukken touwen. Jezus. Kijk, wat lager weer. Zes. Nee. Oh ja, ons gaan naar jullie ons. Ja, man, kijk, Wat ik kijk ga je? Ons willen gewoon het zijn zien. maar kom bij mij, maar andere poes op. We moeten die kleintjes krijgen. Ja. Ja. Puta, wat plannen nou? Ons weet nog niet wat blijven achter te zorgen. Ja, let me zo rechter wat zo. Kijk het. Was ons gaan tot daar man. Ons pakken Bang bang zou ons. Ons kan wat doen. Lokkie pot, ik kan dranken, soort kost hij in dat ook. En ik wil niet praten, wat ze want mijn stem gaat zeer, maar die zijn zoek meteen. Hij rijdt zo mee, ons is niet omgekomen. Ons is zo ritsen nou, ik ga hier maar uitkomen. Hij joh, maar zo mee. Kijk, het is ja. Ayo, apa sih si bekas? Saya tidak pandang nikah. Saya ini benar nikah. Nikah, aku makasihkan. Insinkan, saya kan nikmatin lu. Insinkan. Simple one. King of the drums, insinkan. King of the drums, insinkan. Simple one. Push up, press up, cut. Mamang cruzan gabangan. Taking kabangan. Kerizan ispan. Push up, press up, cut. Teaching color light. Teaching color light.